Sander, welkom. Ja, dankjewel. We gaan het vandaag hebben over jouw persoonlijke motivatie in de politiek. Mm-hmm. En we hebben hier een paar stellingen voor je. We zijn benieuwd wat jouw partij ervan vindt. Mm-hmm. Dus welkom hier. Dankjewel. Allereerst, kom je uit Leeuwarden? Ja, ik ben geboren en getogen Leeuwarder. Ik woon hier al 27 jaar. Ik ben 27. Okay. Ik ben geboren en getogen in Huizen. Woon ik nog steeds. En ik woon hier met veel plezier. Dat is jouw wijk ook voor altijd? Dat is mijn wijk, daar ben ik geboren. En dat is eens in Huizen, maar altijd in Huizen, maar zeggen ze ook wel. Aan de goede kant van het spoor moet je wonen. Dus daar blijf ik denk ik ook lekker wonen. Mooi. En wat trok jou aan in de politiek? Waarom ben je de politiek ingegaan? Ik zag dingen om me heen waarvan ik dacht van, dat kan misschien wel beter in de stad. En ik ben lang geleden een keer lid geworden van de Jonge Socialisten, de jongerenbeweging van de PvdA. Omdat ik vind dat iedereen een gelijke kans moet krijgen in dit land. Ik ben zelf begonnen op het speciaal basisonderwijs en ik ben doorgestroomd naar het hbo. Maar ik zie ook dat niet iedereen dat kan doen. Ik kon het doen omdat ik bepaalde kansen kreeg vanuit mijn ouders en familie. Maar niet iedereen heeft dat. En ik vind dat wel iedereen dat moet hebben. En dat is mijn grote motivatie geweest om in de politiek te gaan. En toen dacht ik, welke politiek kan ik dan het snelst in? En welke partij past dan het beste bij mij? Nou, dat was de PvdA. En toen dacht ik van, hoe kom ik nou op de plek waar ze aan de knoppen draaien in de stad waar ik woon en de stad waar ik van hou, dacht ik, dat is de gemeenteraad, dus daar moet ik komen. Ja. En je hebt nu de afgelopen 4 jaar ook gezeten. Mm-hmm. Hoe was dat voor jou? Het was erg leuk. Ook erg wennen, want ik was 22 volgens mij toen ik erin kwam. Nou, dat is vrij jong, dan ben je vooral bezig met feesten en studeren en lang leven de lol. Dus het was ook een goede leerschool. Maar je leerde ook dat politiek heel stroperig is en dat het misschien niet zo gaat als hoe je wil dat het gaat. En dat je ook wel tevreden moet zijn met de overwinningen die je pakt, in plaats van dat je alleen maar gaat lopen chicaneuren over de dingen die niet goed gaan. Oké. Okay. En ja, op wat voor leeftijd dacht jij van oké, er moet iets veranderen? Of merkte jij, ik wil iets doen? Ik ben altijd al wel geïnteresseerd geweest in maatschappelijke thema's. Al mijn hele leven al. En ik denk, toen rond de vluchtelingencrisis, toen dacht ik van, nu moet ik wel kleur gaan kiezen, want er werden zoveel nare dingen gezegd in het nieuws en op televisie en op straat over mensen die huis en haard achterlaten omdat daar ellende is om hier te komen wonen. Dacht van, nu moet ik wel echt kleur gaan kiezen. En toen dacht ik van, dit is het moment om me in te gaan zetten voor de PvdA, voor een politieke partij en gewoon zeggen van, ik vind dat dit niet kan. En toen ben ik lid geworden, eerst van de jongerenbeweging, de jonge socialisten en daarna van de PvdA. Ja. En je hebt dus altijd al wel een groot hart gehad voor eigenlijk iedereen. Ja, ik vind dat iedereen dezelfde kansen moet hebben. En dat dit een groot hart voor iedereen inderdaad. We zijn met z'n allen op deze wereld. Hè? En het is niet zo dat als je 10% van deze wereld alles hebben, dat werkt niet. Hè? Dus we zijn hier met z'n allen. We moeten er met z'n allen wat van maken. En zo geldt het ook in Leeuwarden. We wonen met 126.000 mensen in de gemeente Leeuwarden. Stad, dorp, wijk. En we moeten met die 126.000 mensen ervoor zorgen dat het hier een leuke stad is. En een leuke gemeente. Dat hier prettig wonen is. Ja. Dus we moeten met elkaar doen. Ja. Als jij één wet of regel mag veranderen, landelijk of lokaal, wat zou je dan direct aanpakken? Wat zou ik dan direct aanpakken? De verhuurdersheffing. Want sociale woningbouw, daar wordt flink belasting op opgegeven. En huisjesmelkers niet. En ik vind het niet normaal. Je hebt misschien één huis nodig om in te wonen. En als je heel veel geld hebt, mag je ook wel een vakantiehuisje. En misschien ook nog wel een tweede, dat is ook niet erg. Maar dat er mensen zijn zoals Prins Bernhard Junior die 500 huizen hebben in Amsterdam, dat is bespottelijk. En daar betalen ze amper belasting overheen. Terwijl een woningbouwcorporatie dik belasting moet betalen. En volgens mij is dat gewoon verkeerd. Dus ik heb geen zin om zulke miljonairs nog dikker te spekken. Terwijl de mensen in Leeuwarden krom liggen om de huur te betalen. Ja, goeie. En waarom moeten jongeren in de gemeente Leeuwarden op jou stemmen? Ja, de jongeren in de gemeente Leeuwarden moeten op mij stemmen omdat ik het gezelligste raadslid ben. Nee, dat is natuurlijk een beetje oude hoederij. Maar ze moeten op mij stemmen omdat ik al 4 jaar raadservaring heb. Ik heb 4 jaar kunnen kijken hoe het gaat. Kunnen proeven hoe het gaat. Geleerd hoe het gaat. En ik kan dat nu allemaal nog 4 jaar in de praktijk brengen als mensen op mij stemmen. En daarnaast ga ik me heel erg hard maken voor betaalbaar en goede huizen in stad en dorp. En dan voornamelijk toegespitst wat de jongeren vragen. In het breedste begrip van het woord. Dus van een jaar of 18 tot en met 35, dat vind ik wel jongeren. Daarom moet men op mij stemmen. Oké, goed. Dan gaan we door naar de eerste stelling. In 2023 gaat de gemeente Leeuwarden over op een systeem dat je per kilo afval moet betalen. Het is goed dat ze dit gaan doen. Ja, dat is goed voor Leeuwarden. Want als we hem niet invoeren, wordt het alleen maar duurder. Dan,
als we niks doen, wordt het alleen maar duurder. Wordt het duurder voor iedereen. Dus we moeten iets gaan doen. En niet alleen omdat het dan, omdat het anders duurder wordt voor iedereen. Maar deze wereld is niet oneindig. Hè? We moeten zorgen dat er over 30, 40 jaar voor onze kinderen ook een wereld is. En dat begint natuurlijk bij iets kleins als afval scheiden. En uiteindelijk, als je goed afval gaat scheiden in dit systeem, dan wordt het goedkoper. Dus dit is het beste systeem voor de mensen die iets minder geld hebben. En natuurlijk snappen we ook dat het lastig is en dat het misschien moeilijk wordt. Ik woon zelf in een flat en ik heb weinig groenafval, veel grijs. Dat het lastig is voor mensen die in zulke situaties zitten. Maar daar gaan we allemaal mensen bij helpen. Daar komen regelingen voor, daar gaan we mensen bij helpen. Het papier blijft gewoon gratis, het GVT blijft gratis. Dus als je uiteindelijk dan goed gaat scheiden, ben je goedkoper uit. Dus als we dit niet gaan invoeren, moet je sowieso dik betalen. En dan moet iedereen dik betalen. Ook de mensen met weinig geld. En als we dit wel invoeren en je gaat goed scheiden en er komt een goede campagne bij en goede regelingen voor mensen in appartementen en flats, dan ben je uiteindelijk goedkoper uit. Okay. En daarnaast natuurlijk voor het klimaat, want we moeten wel iets gaan doen, want anders is het klaar. Hoe wil je die mensen gaan helpen? Nou, die kan je, bedoel je mensen in flats of? Ja, ja. Nou ja, die kan je bereiken met verschillende campagnes. Die kan je toespitsen op doelgroepen, bijvoorbeeld studenten die in kamers wonen, flatbewoners in Bulgaat, in Huizen, in Heegterp. Dus met goede campagnes, verschillende talen misschien, zodat je iedereen weet te bereiken op een niveau dat je ze moet bereiken. Dat zal bij studenten anders zijn dan bij mensen in Bulgaat. Maar je moet zorgen dat je ze kan bereiken en dat je ze handvaten geeft om te gaan scheiden. En het is net als met statiegeldflesjes, die leef je ook in. Elke student levert ook zijn kistje bier in, want dan krijg je €3,90 voor. Dus als je uiteindelijk gaat zien van, hey, als ik gewoon goed ga scheiden, dan levert het gewoon mijn poen op, dan ga je dat uiteindelijk denk ik wel doen. Hoeveel levert dat op, weet je dat? Nou, dat weet ik niet uit mijn hoofd. Nee, dat weet ik niet uit mijn hoofd. Zijn jullie ook bang voor zwerfafval? Omdat je dan inderdaad per zak moet betalen, kan ik me ook voorstellen dat mensen die weinig geld hebben, die zak ergens dumpen. Nou, ik ben daar niet echt bang voor. Kijk, zwerfafval is nu al een vreselijk probleem. Als ik rondfiets in de stad, het is nu al, omdat maar even een grote teringbende, maar grote bende. Dus het is nu al een heel groot probleem. En ik denk niet dat het erger gaat worden als je dit in gaat voeren, want je hebt nog steeds een milieustraat en je houdt altijd mensen die zich er niks van aantrekken. Die heb je altijd. Dat is misschien, weet ik veel, 4%, ik geen idee. Je hebt altijd mensen die dat niet doen en die blijven hun afval weggooien. Dus ik denk niet dat het nog erger gaat worden nu. Oké. En wat doet de gemeente op dit moment aan zwerfafval? Er staan overal vuilnisbakken, zoals je kan zien in de stad. De gemeente ruimt het zelf op. Je kan het melden, dus ik meld zelf ook afvaldumpingen als die bij mijn ondergrondse container zijn gegaan. Dan gaat de omringende ruimte ze dan op. De BOA's die kan controleren of ze kunnen zien of wie het gedumpt heeft. Dus dat zijn dingen die waar we aan zwerfafval doen, ja. Oké. Gaan we door naar stelling 2. Zoals jullie weten is er een grote woningnood in Nederland en met name ook in Leeuwarden. Dit raakt ons indirect allemaal. De stelling van Huizen Bargens is, gaan jullie dit oplossen door te bouwen in de stad of juist in de omringende dorpen? Leuke bouwen vraag. Bouwen stad of dorp? Wat wordt het? Nou ja, ik vind dat je bouwen moet bouwen in stad en dorp. Je moet kijken waar de behoefte ligt. Kijk, niet elk dorp heeft de behoefte om een nieuwbouwwijk naast te klappen voor 100 woningen. Dat is gewoon niet. Dat is gewoon niet in elk dorp zo. Dus je moet gaan kijken van voor welk dorp past wat. Misschien wil Willem wel 50 woningen erbij, maar wil Zwichem dat niet. Dus je moet gaan kijken wat past bij welk dorp. En dan moet je als gemeente zorgen dat dat gerealiseerd wordt. En dan moet je natuurlijk ervoor zorgen dat er initiatieven van onderop gesteund worden. Je gaat kijken met corporaties of die in de dorpen gaan bouwen. Dat die niet gaan verkopen in de dorpen. Dus het is en-en, want je moet ook in de stad bouwen. Het is niet zo dat je kan zeggen, maar we gaan alleen in het dorp bouwen en bouwen niet meer Leeuwarden. Waar is de nood hoger? In de stad of in Dat is heel divers. De nood is zowel heel hoog in de stad als in de dorpen. Een gemiddeld rijtjeshuis in Leeuwarden gaat al voor €450.000. Dat is een miljoen gulden. Hè? Ik heb ze nooit verdiend hoor. Dus, maar een miljoen gulden, dat werkt zo lekker. En in de dorpen is de nood ook heel hoog. Want als jij opgegroeid bent in Widdem en je wil een sociale huurwoning en je bent 27, dan is die er niet. Dus zowel de nood in de stad als in het dorp is erg hoog. Ja. En als je dan bijvoorbeeld bouwt in die dorpen, gaat er dan ook een klein beetje dorpscultuur verloren? Omdat je dan allemaal mensen erbij laat. Ja, kijk, dat is een punt waar je het over kan gaan nadenken. Van ja, moet je mensen die binding hebben met een dorp eerder een huis toewijzen in zo'n dorp? Ja, is dat goed of is dat al discriminatie? Discrimineer je dan niet al mensen die daar niet vandaan komen? Dus dat is een punt om over na te denken. Ik weet niet
of dan een dorpskarakter verloren gaat. Want mensen kopen toch wel per definitie een huis in een dorp omdat ze graag in een dorp willen wonen. Met huurhuizen is dat dan weer anders, maar ja, dat is een lastige discussie. Ja. En als je kijkt naar, ja, naar Leeuwarden, er zijn veel studenten, ook veel internationale studenten. Hoe willen jullie dat opvangen? Nou, er wordt nu al een nieuw appartementencomplex gebouwd bij NL Stenden. Naast de twee die er al staan, op de Bohemiuslaan. Dus daar komen nieuwe studentenwoningen. Er zijn net 500 plus studentenwoningen toegevoegd in Markt 058. Dat is een goede oplossing. Want volgens mij hebben we niet een kamer, is er geen kamernood in Leeuwarden. Volgens mij niet hoor, ik weet het niet. Maar, volgens mij wel. Ja, is er wel ja, kamernood? Volgens mij wel, ja. Volgens mij hebben heel veel studenten het lastig om, Een kamer te zoeken. Ja, en ook zeker een betaalbare. Ja, dat is het punt, betaalbaar. Ja, dan moet je naar gaan kijken hoe je dat gaat oplossen. Je kan meer studentenhuizen gaan bouwen. Maar je moet natuurlijk niet alleen maar studentenhuizen bouwen. Je moet bouwen voor iedereen. Want anders sluit je weer een andere groep uit en dat kan ook niet. Ja, want hoe zit dat bijvoorbeeld met ouderen? Je merkt ook wel dat ouderen, 60 plus of met pensioen al, nog in een groot gezinwoning zitten. Terwijl heel veel starters op zoek zijn. Ja. Moeten er ook oudere woningen komen? Nou ja, wat ouderen vaak zeggen, die willen wel verhuizen, maar ze doen het nooit. Want die willen altijd graag blijven wonen in de wijk waar ze wonen en daar is dan niet een goede voorziening. Dus je moet kijken wat de wens is van ouderen. Maar ik denk niet dat het specifiek kan toespitsen op van we moeten voor die doelgroep bouwen of voor die doelgroep bouwen. Vroeger maakte iedereen een woonrondje. Je begon in een studentenkamer, dan ging je naar een huurfletje en dan kocht je een huis en dan kocht je misschien nog een huis. Die ronde maakt men niet meer. Dat komt ook omdat de samenstelling van de bevolking anders is geworden, want er zijn veel meer eengezinswoningen of eengezinshuishoudens bijgekomen. Dus je moet gewoon gaan kijken van wat is er nodig in de hele stad in Leeuwarden en hoe gaan we dat opvangen? We bouwen nu 500 woningen op het, of nog niet, maar er komen 500 woningen op het oude Cambuurterrein van het mooie Cambuurstadion. Dus dat is al op zich een goed punt. We bouwen in Middelzee, de Klamp, Unia, de Hem. Dus er komen heel veel woningen bij, maar er moeten nog wel meer bij. Ja, dat is dus veel bouwen. Mm-hmm. Hoe zit het met lege kantoorpanden bijvoorbeeld? Nou, Leeuwarden stond volgens mij anderhalf jaar of twee jaar geleden in de top 3 of 4 van steden waar de meeste kantoorgebouwen omgezet worden naar woningen. Dus dat is goed. Maar je moet er dan wel voor waken dat het kwalitatief goede woningen zijn. Want je hebt er niks aan dat je 600 hokjes van 65 vierkante meter in Leeuwarden toevoegt. Dus het moet wel kwalitatief goed zijn. Ja. Oké, dan gaan we door naar de volgende stelling. Afgelopen zomer zat ik hier met mijn vrienden in de Prinsentuin lekker een biertje te drinken. Want net als menig ander student in de grote studentensteden heb ik en mijn vrienden geen eigen buitenruimte, zoals een tuin of een balkon. Tot onze eigen verbazing werden wij weggestuurd vanwege het drinken van alcohol. Maar zeg nou zelf, een biertje drinken in de Prinsentuin moet toch gewoon kunnen? Natuurlijk moet het kunnen. Ik doe het zelf ook. Ik ben 27 en ik woon hier, dus ik heb ook geen buitenruimte. Ik heb wel een balkonnetje, maar ja, ik ga zelf ook in de Prinsentuin zitten een biertje drinken. Maar het moet wel leuk blijven voor iedereen. Als er excessen zijn of als echt mensen idioot doen en compleet laveloos zijn, daar moet je op handhaven. Maar het is ook een beetje van leven en laten leven. De gemeente moet misschien zorgen dat er iets betere voorzieningen komen op het gebied van afval en toiletten. De mensen die met een bootje gaan liggen moeten wel weten, hey, we gaan liggen in het stadspark van een grote stad met veel studenten. En de studenten zelf die moeten ook een beetje gaan nadenken van hey, misschien is het toch niet zo fijn als we naast een bootje zitten met een barbecue en een box en 60 halve liters en misschien weet ik veel wiet erbij of zo. Dat voor die mensen die op een achterdek zitten, dat ook niet zo leuk is. Dus het is leven en laten leven. En ja, een biertje moet kunnen. Ik doe het zelf altijd in de zomer heerlijk lekker in de Prinsentuin zitten, genieten van het mooie weer, lekker zwemmen. Maar zorg dat het leefbaar is en leuk voor iedereen is. Dus handhaven op excessen als mensen echt idioot doen en compleet lam zijn of dronken. En zorg dat je met elkaar er een mooie tijd van maakt. De mensen die er liggen met de boot, de horecaondernemers die er zitten en de gemeente. En de gemeente kan dan een beetje extra vuilnisbakken doen, een keertje vaker legen. Als de studenten en alle studentenverenigingen met elkaar misschien een convenant afspreken van hey, wij gaan onze rotzooi opruimen als we daar hebben gezeten. Dan kan dat altijd bier drinken in de Prinsentuin. Ja. Tenminste, ik hoop het wel, want ik wil het ook nog vaak doen. Dus. Ja, je hebt het over excessen. Dat is dus bijvoorbeeld gebeurd op Koningsdag afgelopen jaar. Dat zijn wel specifieke gevallen natuurlijk. Wat is er op een gewone, normale zomerdag nodig? Ja,
Nou ja, ik denk dat je Koningsdag vorig jaar niet kan vergelijken met andere dingen. Omdat het natuurlijk zaten we allemaal in corona. Dus zat je 2,5 jaar lang opgesloten. En ik denk als je een huisdier 1,5 jaar opsluit, dan wordt hij ook gek als je hem dan naar buiten gooit. Op een gewone dag. Nou ja, ik denk dat jij ook wel eens in de Prinsentuin zit. En ook wel eens ziet wat er dan gebeurt. Nou, de politie rijdt een keertje langs. Omring komt een keertje langs om de vuilnisbakken te legen. Loopt misschien eens een keer een handhaven langs. Afgelopen keren liepen er securities door het park, omdat natuurlijk iedereen daar ging zitten, omdat er geen horeca was. Dus ik denk dat met die dingen, dus de politie die af en toe langs rijdt, mensen van de horecazaken die het in de gaten houden, af en toe misschien iemand van de handhaving, iemand van Omrin, ja, dat dat wel genoeg is. Want het ging altijd wel goed, volgens mij, in de Prinsentuin. Ja. En je zegt ook, misschien kunnen we meer prullenbakken plaatsen. Mm-hmm. Dat is een beetje vaag. Want jullie hebben waarschijnlijk ook wel gemerkt, ja, die prullenbakken zitten vaak vol. Ja, dus waarom zijn die er nog niet? Nou ja, dat weet ik niet waarom ze er nog niet zijn. Ik heb geen idee. Maar misschien moeten ze vaker legen. Of zijn ze te klein? Ik kan wel meer neerzetten. Misschien zijn ze gewoon te klein, want er past niet een vuilniszak in. Dat als je er zit en je hebt bier gekocht en je doet het dan allemaal in je tasje van de supermarkt, dan past het er niet in. Misschien moet je ze die groter maken. Of moeten ze gewoon vaker legen. Ja, oké. Duidelijk. Gaan we door naar stelling nummer 4. 2/3 van de vrouwen heeft vaak te maken met straatintimidatie. Gemeente Amsterdam heeft hierdoor een campagne opgezet om voorlichtingen te geven en hulp te bieden aan slachtoffers. Moet gemeente Leeuwarden, net als gemeente Amsterdam, een campagne opstarten om voorlichtingen te geven en hulp te bieden aan slachtoffers, zodat studenten van alle identiteiten zich veilig voelen op straat? Een campagne? Volgens mij kan niemand hierop tegen zijn, want iedereen moet zich veilig en fijn voelen in Leeuwarden. Dus je... Tuurlijk, dit is, ik vind het goed. Ik kan hier eigenlijk niet op tegen. Dit is, ik vind het goed, maar ik denk wel dat je het ook breder moet bekijken. Waar gaat het mis? Moet je de zonen en je dochters moet je die beter opvoeden? Misschien moet je het breder trekken dan alleen een specifiek ding. Maar hier kan je niet op tegen zijn. Iedereen moet, ik wil veilig door de stad lopen, jij wil veilig door de stad lopen. Daarnaast zijn wij wel voor misschien extra cameratoezicht in het centrum, extra boa's. Dat zijn natuurlijk allemaal dingen die... Kijk, één oplossing is nooit de oplossing voor een probleem. Hè. Het zijn altijd meerdere dingen, meerdere oplossingen die uiteindelijk de oplossing zijn voor een probleem. Dus en zo'n campagne tegen intimidatie op straat en eventueel meer cameratoezicht in het centrum, misschien meer boa's. En dan gaan kijken wat werkt, wat werkt niet. Ja. Maar iedereen moet zich veilig voelen en prettig in deze stad. En als mensen dat niet zijn, dan vind ik dat vreselijk. Ja, want wat doen jullie nu al aan bijvoorbeeld straatintimidatie? Nou, ik heb specifiek nog zelfs nagekeken in mijn verkiezingsprogramma. Dus het staat er niet eens in. Dat vond ik best slecht. Volgens mij doen wij niks specifiek aan straatintimidatie in de gemeente Leeuwarden. We werken natuurlijk wel, er zijn samenscholingsverboden in het centrum, waar veel overlast is. Er hangen al camera's in het centrum. Daarnaast... Op plekken waar heel veel overlast is, kan de burgemeester ervoor kiezen om tijdelijk cameratoezicht te plaatsen. Dat heeft hij gedaan in de Vlietzone. Daar zien we wel dat het werkt, want daar was heel veel overlast. Daar is nu minder overlast. Dus dat zijn een aantal dingen die we al doen. Maar ik denk dat zo'n campagne, en vooral als je die goed toespitst op de doelgroepen, dat dat een geweldige toevoeging is en ook wel nodig. Want deze mevrouw, deze jonge dame, deze meid zegt dat niet voor niets, dat er mensen last van hebben. Ja. En dat zou niet moeten. Heb je zelf wel eens last gehad van een onveilig gevoel in de stad? Nee, ik heb nooit echt last gehad van een onveilig gevoel in de stad. Maar wel eens dat ik dacht van, ik doe mijn muziek wel even uit. Want toen werkte ik in een horeca en dan liep ik om 5 uur 's nachts in mijn eentje terug door het centrum. En dacht van, ik doe mijn muziek wel uit. Dan hoor ik als er iets gebeurt, dan hoor ik het aankomen. Maar ik heb niet echt een onveilig gevoel gehad terwijl ik op straat liep. Okay. Maar misschien is dat ook anders als je man of vrouw bent of dat je geboren bent in deze stad of niet. Dat weet ik. Ik weet dat niet. Ja, oké. We hebben natuurlijk ook wel veel gezien dat slachtoffers het lastig hebben. Slachtoffers van intimidatie. Wat zou de gemeente daaraan extra kunnen toevoegen, extra kunnen doen? Ja, je zou een meldpunt kunnen maken. Maar ja, volgens mij, wanneer melden mensen zich? Dat is volgens mij, de drempel ligt hoog om het te melden. Dus we moeten misschien iets doen om die drempel te verlagen. Ja. Dat iets goed zou zijn. De gemeente Amsterdam die heeft bijvoorbeeld ook een gebiedsverbod voor iemand die bijvoorbeeld al opgepakt is voor zoiets. Zou dat ook een extra toevoeging kunnen zijn in Leeuwarden? Dat zou een goede oplossing kunnen zijn inderdaad. Als iemand constant vervelend gedrag vertoont. Ik werk zelf ook in de kroeg en je kent je papaheimers die langslopen
Die ken je natuurlijk wel. Ik denk dat iedereen ze wel kent. Als je op het terras zit, weet je, iedereen weet wel wie je dan bedoelt. Ik denk, ja, mensen die constant en consequent de hele tijd ellende veroorzaken in een bepaald gebied, die een gebiedsverbod geven. Maar dat gebeurt ook al, hè. Kijk, als jij in de kroeg gaat lopen matten, kan je een horecaverbod krijgen. En als jij voor de 600ste keer iets jat of je bent vervelend op het station, dan krijg je gewoon een centrumverbod van de politie. Dus we doen dit al. Ja. Of we doen niet specifiek dit, maar er gebeuren al dingen zoals dit. En ja, ik denk dat het misschien wel goed is. Oké, dus concluderend. Zo'n campagne, die komt er? Nou ja, daar kan ik me inderdaad hard voor gaan maken, ja. Of iemand anders in mijn fractie. Ja, het moet maar net zijn welke onderwerpen jij over gaat in de gemeenteraad natuurlijk. Maar dat kan, ja. Oké, dan gaan we door naar de laatste stelling. Als je een evenement wil organiseren in Leeuwarden, moet je vaak voldoen aan een bak papierwerk. Moet de gemeente Leeuwarden eerder groen licht geven bij het organiseren van evenementen, festivals, tentfeesten en de aanvragen overzichtelijker en makkelijker maken? Nou ja, volgens mij is alles aanvragen bij een overheidsinstelling een grote ellende. Want als jij uitstel van betaling wil aanvragen voor je waterschapsbelasting, is dat ook ellende. Krijg je zo'n bak papier en dan moet je dan invullen als 23-jarige. Dus volgens mij moet je sowieso wat gaan doen aan de bureaucratie van overheidsinstellingen. Ze moeten werken voor de burger en niet tegen de burger. Bewoner, burger, een vervelend woord. Ja, ik vind wel, je moet het misschien makkelijker maken voor festivals om hier te komen en om hier iets te organiseren. Maar je moet er natuurlijk wel voor waken dat het goed blijft. Hè. Het proces moet goed gaan. Je moet niet vergeten dat er mensen wonen, dat er eventueel natuur is. Dus als je het kan waarborgen dat iedereen er tevreden mee is, dan kan je dat proces wel veel makkelijker maken, ja. Kan dat, waarborgen dat iedereen het ermee eens is? Nee, je kan nooit zeggen dat iedereen het ermee eens is. Dat kan niet, want iedereen heeft altijd een andere mening. Maar je kan wel gaan kijken van, hey, is het goed verlopen? Is het vergunningsproces goed gegaan? Ja of nee? En daar heeft de gemeente Leeuwarden op dit moment al last van. Maar als dat goed is gegaan, dan is het een democratisch besluit. Dan klopt het. Ja, want het is afgelopen jaar met name misgegaan. Mm-hmm. Voor de festivals in de zomer. Ja. Jij hebt toen ook in de raad gezeten. Ja, wat is er misgegaan? Nou ja, wat er specifiek is misgegaan is dat de gemeente zijn huiswerk niet goed heeft gedaan. Op het gebied van festivals in de Groene Ster. En dat de mensen het daar niet mee eens zijn. Dat daar festivals georganiseerd worden. Nou ben ik wel voor festivals in de Groene Ster. Ik ben ook wel een vervent bezoeker van Welcome to the Village. Vind ik een heel leuk festival. En als er volgens mij één festival is die oog heeft voor de toekomst en voor de mensen om ons heen en voor de natuur. Is dat Welcome to the Village? De statushouders die doen een vrijwilligerswerk. Ze kopen een koe en die wordt in de hamburgers gedraaid. Dus volgens mij, als je wil nadenken over, hey, kan daar wel een festival in een natuurgebied? Nou, volgens mij heb je dan het mooiste festival van Leeuwarden heb je hier al in huis. Dus je moet wel gaan zorgen dat ze hier blijven, ja. Ze zitten nu, aankomend jaar zitten ze in de stad. Vind ik wat jammer, ik ben dan meer van een festival lekker buiten. Maar zorg dat ze hier blijven, volgens mij. Als je iets goeds hebt, dan moet je zorgen dat het goed blijft en misschien beter wordt. Ja. Dus concreet, wat kunnen jullie eraan doen voor om die aanvraag makkelijker te maken? Ja, zorgen dat ze minder papier hoeven in te vullen. Eventueel zorgen dat er kortere lijntjes zijn. Maar ja, ik ben niet helemaal thuis in hoe je een vergunning aanvraagt. Maar ja, ik denk wel dat we als gemeente daar iets mee kunnen doen. Ja, dat is vast mogelijk. Zou je dan ook moeten snijden in de regels misschien? Ja, dat weet ik niet. Misschien wel, misschien niet. Maar regels zijn er ook niet voor niets. Mensen klagen in Nederland over dat er overal regeltjes voor zijn. Maar ja, volgens mij is dat soms ook wel fijn. Ja. Zouden jullie als partij... Jullie zijn wel voor festivals, toch? Ja, we zijn zeker voor festivals, okay. Zeker. Zouden jullie ook eventueel een maximum daaraan willen stellen? Midden in de zomer bijvoorbeeld? Nee, we hebben geen maximum aantal festivals wat we willen. Maar we zeggen ook niet van, hey, we willen, kom maar hier elk weekend Groene Ster vol. Dat willen we niet. Groene Ster is een recreatiegebied voor mensen uit Leeuwarden, net als de Prinsentuin een recreatiegebied is voor de mensen uit Leeuwarden. Dat moet beschikbaar blijven voor alle Leeuwarders. Dus we hebben geen maximum, maar we willen vooral investeren in van wat we nu hebben. Dus we hebben Welcome to the Village, we hebben Sci-Fi, we hebben Into the Grave, City Proms. Dat zijn allemaal hele leuke festivals voor diverse doelgroepen. En we willen vooral inzetten om die festivals beter te maken en leuker te maken en dat het goed gaat en dat we ze hier houden. Ja. Ja, want sommige festivals hebben ook al aangegeven van, ja, wij komen niet meer terug. Het is mm-hmm. ons te vermoeien. Doet de gemeente er inderdaad genoeg aan om dat cultureel erfgoed te behouden? Sci-Fi heeft net gezegd, we komen terug. Oké. Die hebben dat net gezegd. Nou ja, er moet sowieso meer geld naar cultuur. Wij willen extra geld voor cultuur. Cultuur is voor iedereen. Cultuur is als je om je heen kijkt. Er moet cultuur zijn in de wijken. Er moet cultuur zijn
voor iedereen, die voor iedereen toegankelijk is. We willen ook elk jaar minimaal één groot evenement hierheen halen. Denk aan een tentoonstelling Matahari, dingen als de Reuzen. We krijgen straks Bosk. Grote dingen met van nationale, misschien wel internationale allure. Die willen we wel blijven, naar Leeuwarden blijven halen. Omdat dat natuurlijk, dat staat goed. En je gaat niet in een stad wonen waar nooit iets georganiseerd wordt. Hè? Daar is niks aan. Maar het moet wel voor iedereen leuk blijven. En ook zorgen dat er cultuur is voor de mensen die in Heegterp, in Bulgaat, in Huizen wonen. En die niet 16 kunnen betalen voor een dag Welcome to the Village. Ja. Die moeten ook cultuur. Dus moet ook hele toegankelijke cultuur komen. Gratis cultuur voor diverse doelgroepen. Ja, jij zegt meer budget voor cultuur. Mm-hmm. Dan moet je waarschijnlijk ergens gaan snijden in het budget. Nou ja. Of je gaat meer geld ophalen in Den Haag, hè? Dat is maar net hoe je bekijkt. Kan ook, ja. En hoe je het wil doen. Maar waar zouden jullie eventueel op willen bezuinigen? Om meer geld voor cultuur te regelen? Nou, we willen eigenlijk liefst nergens op bezuinigen, want dan moet je iemand teleurstellen of dan wil je iets anders gaan doen. Klopt. Als je gaat bezuinigen op wonen, ga je misschien minder huizen bouwen. Of ga je bezuinigen op het sociaal domein, dan hebben mensen in de jeugdzorg of die het thuis moeilijk hebben, die krijgen het slechter. Dat wil je ook niet. Dus je moet gewoon niet bezuinigen. Je moet gewoon zorgen dat er meer geld vanuit Den Haag naar Leeuwarden komt. Ja. Want er komt nu te weinig geld naar Leeuwarden. Nou, niet bezuinigen, dat klinkt natuurlijk heel goed. Mm-hmm. Maar volgens mij is het niet zo vaak aan de orde. Nou, Leeuwarden staat er volgens mij op dit moment best prima voor als gemeente. Maar het probleem is dat Den Haag ons gewoon te weinig geld geeft om onze taak uit te voeren. Oké, dus jullie gaan echt inzetten op meer geld hier naartoe halen? Ja. Oké. En ik denk dat geen enkele partij in zijn programma heeft gezet van hey, we gaan daarop bezuinigen om te zorgen dat we dan zoveel extra geld daarheen kunnen douwen. Dus. Ja, dat is heel interessant. Niemand zegt we gaan bezuinigen. Nee, dat ze willen alleen maar meer uitgeven. Ja, ze willen alleen maar meer uitgeven. Dat doet iedereen in de verkiezingen. Hè? Niemand zegt van bezuinigen, dat is niet leuk, hè? Nee, klopt. Maar het is toch belangrijk, want het is wel waarschijnlijk gaat er wel iets. Het is wel. Je moet altijd polderen. Je moet altijd gaan nadenken van hey, we moeten toch met elkaar straks een college en een coalitieakkoord hebben. Dus je moet altijd weer gaan, wat gaan we wel en wat gaan we niet doen. Dus daar zullen misschien ook keuzes bij zijn die minder leuk zijn. Maar als jij kan verantwoorden waarom je die keuzes maakt, dan is het alweer beter. Maar bezuinigen is niet een goede reclamespot. Dus niemand heeft het erin. Oké. Ja, je wil dan meer geld uit Den Haag halen. Moet de burger dan ook meer betalen? Nou ja, ik vind dat dan de burger niet meer moet betalen. Ik ga er niet over. Hè. Ik ben wel lid van de PvdA en ik zit hier voor de PvdA in de gemeenteraad, maar wij zijn de lokale PvdA. Ik vind dat de mensen die meer moeten gaan betalen aan Den Haag, dat zijn de grote bedrijven. Dat zijn Amazon, Shell, de Prins Bernhards van de wereld. Die mensen moeten meer betalen. Die smoren in het geld. De Starbucks op de hoek van de straat, die betaalt minder belasting dan jouw koffiezaakje waar je altijd fijn koffie haalt, die van een Leeuwarder is. Dus ik vind de grote bedrijven die dus nu hier alleen met een brievenbusje zitten, omdat het lekker voordelig is, Google, Facebook, noem maar op, die moeten ervoor betalen. Onze grote vriend, volgens mij heet die Jeff Bezos, die schiet zichzelf met raketten de lucht in, terwijl zijn personeel in een fles moet pissen omdat ze geen pauze krijgen. Dat is toch gek? Dus zorg dat die bedrijven die hier in Leeuwarden, of in Nederland zitten, laat hun lekker betalen. Die smoren in het geld en die schieten zich met raketten de lucht in, maar die willen niet betalen. Nou ja, dan is het. Dat is voor mij niet goed. Maar daar gaan wij in Leeuwarden helaas niet over. Misschien ook maar goed dat we daar niet over gaan. En we moeten natuurlijk zorgen dat het voor de Leeuwarders leuk is en fijn is en fijn blijft. Maar als ik aan de macht zou zijn in Den Haag, dan was dat het eerste wat ik zou doen. Even een rekening neerleggen bij al die grote jongens en zeggen van nou jongens, jullie genieten er wel van, maar jullie lappen niet mee. Het is hetzelfde als je in de kroeg bent, dat je altijd wacht met een rondje geven tot als laatste totdat iedereen weg is. Ja, dan hoef je maar 2 bier te halen. Dat is toch niet leuk? En dat is ook niet eerlijk voor de mensen om je heen. Zo is het, ja. Dus dat zou ik doen. Zie je het positief tegemoet om aan te kloppen bij Den Haag voor extra geld? Nou ja, op dit moment niet. Want de PvdA is niet de grootste in Den Haag. Nee, nee nou ja, dat wisselt. Het wisselt ook voor, kijk, waar je om geld vraagt. Kijk, als je bijvoorbeeld de Lelylijn zou willen aanleggen. Dat is een heel groot project. Gaat door een aantal provincies heen. Dat heeft met verschillende instanties te maken. NS, ProRail, waterschappen. Dat is heel. Dan wil Den Haag er wel voor meebetalen. En er is al geld gereserveerd voor het eventuele aanleg van de Lelylijn. Niet genoeg, maar voor dat soort dingen is er wel geld uit Den Haag. En dan willen ze ook altijd wel geld betalen. En ik vind best dat Den Haag wat meer geld naar het noorden mag brengen.
In plaats van dat ze de hele ring van Amsterdam weer opnieuw asfalteren of een Noord-Zuidlijn aanleggen. Ja, er wonen ook heel veel mensen daar, hè. Dat vind ik, laat me dat niet verkeerd zeggen hoor, maar er wonen ook heel veel mensen in het noorden van Nederland en in het zuiden van Nederland en in Zeeland. En zorg ook dat daar een beetje geïnvesteerd wordt. En volgens mij zitten we hier in Friesland en in Groningen ongeveer op de schatkist van Nederland. Waar we misschien nu iets minder gebruik van maken, maar waar we al wel heel veel gebruik van gemaakt hebben. Dus zorg ook dat dat geld terugkomt waar het vandaan komt. En waar willen jullie juist wel extra in investeren? In cultuur, in wonen, in de zorg, armoedebestrijding. Iedereen moet... Kijk, als jij een thuis hebt, als je een huis hebt waar je je veilig voelt, waar je kan thuiskomen, dan heb je ook tijd in je hoofd om na te gaan denken, hey, ga ik studeren, ga ik werken, hoe krijg ik mijn rotzooi op orde? Dus wij denken dat met een goed thuis, of dat nou in een dorp is, in een stad of waar dan ook, met een goed thuis, dat is de basis om verder te groeien in deze maatschappij. En als je dus gaat investeren in die pijlen, zoals nou, cultuur is een pijler, want dat, je eigen cultuur is niet alleen een schilderij aan de wand, hè? Dat is ook hoe je je voelt. Waar kom je uit Friesland, kom je uit Groningen, dus alles is cultuur. Bij Cambuur op de tribune is cultuur, bij de amateurvoetbalclub staan is cultuur. Dus cultuur moet je waarborgen. Daarnaast moet je zorgen dat mensen genoeg geld hebben om te leven. En dat is niet genoeg geld dat mensen elke dag stress hebben of ze morgen wel hun kind met ontbijt naar school kunnen sturen. En dat is ook niet dat ze stress hebben van, hey, kan ik wel een betaalbaar huis vinden? Dus als je zorgt dat die drie pijlers, dat je die goed, dat je goed voor zorgt dat die gewaarborgd zijn, dan kunnen jij en ik verder kijken van, hey, heb je tijd? Wat ga ik doen? Ga ik werken? Maar je moet wel zorgen dat mensen daar geen stress over hebben. Jullie geven eigenlijk een klein beetje gemoedsrust. Ja, dat doet de PvdA altijd, toch? Mooi. Dat was het voor mij.